alsjeblieft help mij. Iemand achter mij. Hier. Get away. Ja. Moet u. Alsjeblieft help mij. Hier gaan smoken kom. Alsjeblieft. Alsjeblieft help. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Please. Help. Kom weg. Alsjeblieft, oma. Alsjeblieft, oma. Alsjeblieft, oma. Wat is dit mijn verbier? Comment down below in de comments. Wat is dit mijn verbier? Wat is dit mijn verbier? Niet jij alweer niet. Amarijn komt er echt aan. Niet jij alweer niet. Niet jij alweer niet. Niet jij alweer niet. Niet jij alweer niet. Nee, los mijn arm. Los mijn arm. Los. Ah! Help. Help. Auw. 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 Stop het. Kom weg van mij.